Waarom waarschuwt u non-prof de federale en Vlaamse regering vandaag? De waarschuwingsactie vandaag met alle sectoren van welzijn, zorg en cultuur gaat eigenlijk over drie belangrijke zaken. Eén, stop met besparen, want de gevolgen van die besparingen die worden meer en meer voelbaar. Dat is slecht voor personeel en dat is ook slecht voor de mensen die zorg nodig hebben. Want je kunt niet blijven verder besparen op mensen die oud worden, een handicap hebben, kinderopvang zoeken enzovoort. Dus daar moet een ander beleid gevoerd worden. Twee, hebben we alle regeringen die daarbij betrokken zijn, de Vlaamse, de federale, de Brusselse, de Waalse. Want iedereen was vandaag hier ook gezegd, het rommelt en het rammelt eigenlijk in elke sector. Er zijn hervormingen aan de gang van financiering en van allerlei zaken die anders zouden moeten. Maar wij zien daar altijd twee dingen terugkomen. Altijd maar minder garanties voor voldoende personeel. Dus geen personeelsnormen, alle regels moeten weg. Minder garanties en die normen zijn nodig tegen de werkdruk en om met voldoende mensen te zijn om die zorg te bieden. Dat is de logica zelf voor ons. Ook een constante is dat het sociaal overleg eigenlijk helemaal niet verloopt zoals het zou moeten. Want het is niet door wat informatie te geven dat je sociaal overleg pleegt. Overleg is ook rekening houden met wat die werknemers willen inbrengen en proberen tot een akkoord te komen. Anders dan heb je zo een doorslagje van wat informatie. Dat is niet wat wij als sociaal overleg beschouwen. En dat hebben we vandaag ook duidelijk gezegd. En dan, niet onbelangrijk, hebben we hun ook gewaarschuwd van wij komen met een programma voor een nieuw sociaal akkoord. Dat moet een meerjarenakkoord zijn met inhoud. Dat is natuurlijk een budgettaire kwestie. En zij moeten ruimte maken om daar de middelen voor te vinden. En de actie vandaag kwam op het goede moment, want de federale regering gaat nu in begrotingsbesprekingen. Daar moeten zij natuurlijk weten dat wij verwachten dat er een sociaal akkoord mogelijk is. En we hebben ook gezegd, die loonmarge die elke sector kan onderhandelen, minstens dat kun je niet ontzeggen aan de werknemers van de non-profit. Want waarom zouden zij als enige moeten zeggen, ja, er komt gewoon geen akkoord, dat kan gewoonweg niet. En we hebben hen ook de tip gegeven van de indexsprong waar wij absoluut tegen zijn, maar die ons opgedrongen is door de regering, dat die indexsprong geen besparing was, dat was niet de bedoeling op zorg en welzijn. Investeer de indexsprong in de sector. Dat is de zuurstof die de sector nodig heeft, waar wij jobs kunnen mee creëren en waarmee wij de verbetering van de loon- en arbeidsvoorwaarden kunnen onderhandelen. Dus er is wel degelijk een mogelijkheid om dat te doen. En als zij verder gaan met lastenverlaging, wat nu taxshift noemt, wel ook daar kunnen ze niet voorbij gaan aan deze sector waar in België bijna 500.000 mensen in werken. Dus zij zullen daar ook moeten weten dat wij verwachten dat daar een link met de non-profit wordt gemaakt. En dat wij ook vandaag kunnen zeggen op de juiste moment, want ook die debatten gaan nu in de federale regering plaatsvinden. En ook aan de Vlaamse regering moet dat duidelijk zijn dat na het sociaal akkoord dat afloopt eind van dit jaar, wij in het najaar moeten starten met die onderhandelingen en men moet niet afkomen dat men dat niet wil. Men heeft vandaag eigenlijk gezegd, ja, misschien zal het wel moeilijk zijn, maar men wil dat proberen. Dus ik denk dat het signaal, de waarschuwing, vandaag is overgekomen bij die regeringen. We gaan ze natuurlijk in september onmiddellijk daar terug op aanspreken. En een waarschuwing betekent dat dat niet voor te lachen is, hè. Een waarschuwing is als er geen rekening wordt gehouden met die sector. En we kennen die sector heel goed. Opgeven is er niet bij. Wij gaan door tot als er een akkoord is. En dan zal de waarschuwing leiden tot verdere acties. Tot als we bereiken waar dat we willen komen. En dat is denk ik ook vandaag al duidelijk. Als je waarschuwt, dan volgt er nog wat. Als er niks verandert aan dit soort van politiek. En als er geen akkoord komt, dan gaan we het stap voor stap met alle mensen in alle sectoren verder opbouwen. En we zullen er geraken.